Welcome by KikkeTV. Today we are very lucky to be in IJzendijke because there are a lot of things going on here. That is because today is the procession of the 43rd Folk Day. Let's see! Hello there. Can you tell us some things about this festival? Ja, het is hier een folkloristische dag in IJzendijke en er is veel te doen. Mat en chaserrijden en ringrijden. And maybe some things about this traditional game with horses? De traditie komt eigenlijk uit Walcheren, dat is een eiland hier verderop. En wij verzorgen hier een demonstratie ringrijden en het dateert ongeveer uit 1600. Okay, thank you very much. Yes. Thank you. Are you a painter? Yes, but not professionally. For my hobby. Can you tell us about this painting? Some things? Yeah, this painting is a painting for my parents. They are 60 years married in December. So I want them to give this as a birthday, yeah. It's a surprise. So. Oh, that's interesting. Thank you. Hello there. Can you tell us a bit about this event and what are you doing here today? Ja, vandaag, als het allemaal goed gaat, heb ik niet zoveel te doen. Maar daarvoor hebben we dus alles georganiseerd, mensen uitgenodigd, materiaal besteld en gaan ze maar verder. Dus een hele hoop dingen, ja, voor ook iets anders nodig zijn. Maar mijn taak is specifiek dus het kunstgebeuren. Dus hier zoals je dus ziet op het terrein. Daar wordt geschilderd door amateurschilders, ook door de kinderen. Dus kindertjes die kunnen dus meedoen aan de wedstrijd. Dus om 4 uur vanmiddag wordt er dus gejureerd en dan wordt dus de wedstrijd, de uitslag bekendgemaakt. Oké, dankjewel. We hope you had as much a good time as we had. Let's go see what's going on in Sluis now. Doei!